ganze Stöcksel van geleen. Dat is de Kongo, dat is de Kongo. Ja, Thijs, het zit er nu eigenlijk op. Wat ik al zag, en alle zo'n dingen komt me heen en nu ook. Dat steunt van ons gehad, maar dat is een vrouw lang gesteund gehad. En dat is de papa man. En ik wil vragen of Christel en Rico naar boven willen komen. Dat is een net van ons, hè. Dat is een heel even van ons. Ja, Thijs, zonder papa man best te nergens. Ik ga even met die truck in de tijd en ik ga met die truck naar de maandag wie van Brugge zit gaan opboeren. Toen ben ik maandagavond even met die gekald en toen heb ik die gevraagd. Wie was het gegaan met het opboeren? En wat zei ze toen? Wat ze nou? Ja, zou mijn papa niet goed gegaan hè? Dat zijn er genoeg over de ouders van deze kanjer. Dat oude papa man in al den tijd, wat stupioos best geweest, die enorm gesteund hebben. U hebt het niet alleen gedaan, maar ook samen met de papa en man. En daarvoor zien we ook heel trots op de papa man. En hoe dat Nico ook bij de rode is gekomen, ik heb het met de krankenleraar ook goed. Dat is zo. Veel gewoon de medailles, de papa man medailles afdoen, dan krijg je een krankenleraar medaille voor terug. En we beginnen met de man van 16. Ja, mam zegt een beetje kaal bij, dus voor mama ook het bus geblomen. Dat is wel na de eindjes, maar. Goed, dan hebben we de pap. De pap moet even door de knieën nemen, langs de oefening aan. Goed. Hoor ik een daverend applaus voor Christel en Rico. En de buitenmaats als aanvast, trouwens, voor deze tweede.